trein te wachten op station Roggel. Hebben jullie de zaak nog op de rails? Of zien jullie tijdens deze dag ook allemaal het spoor bijster? Of hebben jullie ook allemaal de bovenleiding kapot? Ik vind het maar spannend, want ik ga vandaag een dagje op tienertour. Voor de mensen die niet weten wat dat is, voor 3 keer 11 euro kunnen tieners 3 dagen lang onbeperkt met de trein door heel Nederland reizen. Vorig jaar heb ik dat ook gedaan, maar toen worden ze me vergeten erbij te vertellen dat je tussendoor ook mocht uitstappen. Maar ja, als dat we dan toch nog even op de trein moeten wachten, kunnen jullie net zo goed vertellen wat dat ik de afgelopen 2 dagen allemaal heb meegemaakt op tienertour. Eergisteren ging ik samen met mijn vriendinnen naar Den Haag. Toen dat we de trein instapten, vroeg een van mijn vriendinnen aan mij: Irene, wil ze voor of achteruit rijden? Ik zeg ja, vooruit, anders gaan we naar Maastricht in plaats van naar Den Haag. Toen dat we in Den Haag uit de trein stapten, wilde een man zijn fiets tegen een pool parkeren. Komt er net een van de politie aan en die zegt: hey, dat mag zo maar niet. Vanmiddag komen hier Geert Wilders en Jos van Rij langs. Je zit er, man. Goed dat je het zegt. Dan zet ik gauw mijn fiets op slot. Wij naar een binnenhof. Zit je zo'n arme sloeber op zijn knieën? Je weet wel, ze even bankiert bij de voedselbank. Er wordt het gras tussen de klinkers aan het eten. Komt Raymond Knop langs en dan geeft je man 11 euro om ergens iets te gaan eten. Ik zeg ja, dat is makkelijk verdiend. Dat doe ik ook. Zit ik dan met mijn mond vol gras, komt Mark Rutte naar boete met een OV-chipkaart. Ik vraag aan hem: jongen, wat moet ik met een OV-chipkaart? Ja, zitten. Dan kunt ze met de tram naar het Malieveld. Dan stiert het gras hoger. Wij gauw naar Madurodam. Want er worden vandaag verkiezingen voor een nieuwe burgemeester. Er worden heel veel kandidaten. Maar uiteindelijk heeft Roel van Velzen gewonnen. Ja, er worden eindigen in het gemengde hoespees. De volgende dag gingen wij naar Amsterdam. Of nee, laat maar, het wordt dezelfde dag. Maar toen gingen wij naar Amsterdam. Toen dat we in de trein zaten, kwam er een dame van lichte zeden. Ja, die wordt al behoorlijk op leeftijd. Een echte ooihoer. Die kwam onze coupé binnenlopen. Ik stond op en vroeg netjes of dat ze achter het raam moest gaan zitten. Nee, bedankt, zei hij. Net een paar dagen vakantie. Tegenover ons in de trein zaten een man en zijn vrouw. Zit een man tegen zijn vrouw: Annie, ik ben vandaag ontslagen bij het weeshuis. Waarom dat dan? Vraagt Annie. Ja, zit hij. Ik heb voor al die arme weeskindjes een ooieravond georganiseerd. Maar er kwam helemaal niemand. Die vrouw helemaal over haar toeren. De blijkt dat die man nog wel meer problemen heeft. Ja, zit hij. Als de Jen niks aan haar problemen in bed laat doen, dan ga ik bij je weg. Ja, zit hij. Als de steeg bij me weg is, dan denk ik dat die problemen in bed gauw opgelost zijn. Ik denk dat we maar beter uit elkaar kunnen gaan, zegt de man. Annie huilen als een klein kind. Zegt de man: ja, je hoeft echt niet te huilen hier. Ik red me wel. Ja, mensen, een relatie is net als onweer. Het begint meestal flitsend,
maar het eindigt bijna altijd met gedonder. Bij ons in de coupé zit ook een man met 3 pinguïns. Ik vroeg aan de man, wat moet je met die pinguïns? Ja, zit de man. Dat weet ik eigenlijk ook niet. Nou, zeg ik, ga met die pinguïns naar Artis. Dat zullen ze vast heel fijn vinden. Nou, het was al rond de klok van 6 uur toen dat we in Amsterdam aankwamen. Daar is echt niks normaal. Coffeeshops zonder koffie. Wat in het Madame Tussauds met alleen maar levensechte biertje. Waalauto's, maar geen parkeerplekken. En de fietsen, die stallen ze nagebroek in de gracht. Het begon al donker te worden. En ik vond het nu toch wel tijd om naar het Rijksmuseum te gaan. Ik heb de nachtwacht altijd al een keer willen bekijken. Blijkt dat het museum al om 6 uur gesloten is. Ik heb echt geen idee waarom dat je de nachtwacht alleen maar overdag kunt bekijken. Gelukkig wordt het Van Gogh Museum wel nog open. Maar dat hebben we snel gezien. De rondleiding wordt namelijk ingesproken door iemand met ADHD. Dus wij, net als alle andere bezoekers, rennen door dat museum om de rondleiding bij proberen te houden. Stonden we bij de uitgang allemaal uit te hijgen. Gelukkig hadden we toen wel nog tijd om iets te eten. Kip met friet en Karel appelmoes. Nou, wij mogen gauw richting de trein naar huis. Wel met de bus. Wij liepen naar de bus. Vrucht was een Afro-Amerikaanse man aan mij. Moet je iets? Ik zei, nee, de bus is stil. Zoten we in een bus, troffen we toch een slechte chauffeur? Ik zeg tegen die man, je rijdt echt belachelijk slecht. Nou, sorry hoor, zei de man. Maar toen dat ik solliciteerde, hij ze met spoed chauffeurs nodig. En ik ga je alleen maar ervaring met een collectebus. Zoet er in de bus iemand met blauw haar. Blauw haar? Als dit echt toch blauw haar had, dan zie ik ze laten verven. Worden we bij het uitstappen van de bus ook nog overvallen? Door het noodweer dan wel. Ik belde ons pap dat we onderweg waren. Want ja, we zaten in de trein naar huis. En giftig dat hij woord aan de telefoon. Hij zei dat de Belastingdienst geld had afgeschreven. Ik zeg ja, als dat een gek wordt, dan zie ik gauw aangifte doen. Ons pap werd altijd giftig als dat hij een brief van de Belastingdienst kreeg. Zie je dan de kleuren van de Nederlandse vlag in druk. Eerst werd je rood van kwaadheid. Als dat in het bedrag ziet, dan trekt je wit weg. En daarna ziet je blauw van ergernis. Maar ja, ons pap heeft al meerdere aanslagen overleefd. Op de terugweg komen we ook langs een sportpark met kunstgrasveldje. Nou snap ik waarom dat je door de hele winter op kunt voetballen. Die veldje die bestond namelijk voor 90% uit winterbijn. Na een nachtje slapen gingen we gisteren naar de Efteling. Zoet er in de trein weer de man met die 3 pinguïns. Ik zeg tegen de man, je ziet toch met die pinguïns naar Artis gaan?
Ja, zit de man. Dat klopt. Maar vandaag gooi je een dagje naar het golfslagbad. Nou, waren we in de Efteling. Nu denken jullie natuurlijk dat ik geen sprookje ga vertellen. Maar sprookjes, dat is niks voor tieners on tour. Wij gaan in achtbanen zoals de Baron, de Python en Joris en de Draak. Maar ja, en het spookhuis natuurlijk ook. Maar ja, het spookhuis vond ik helemaal niet eng. Als stel je gewoon pap s'avonds op de overloop in zijn pyjama tegenkom, dan schrik ik harder. Hij ziet er dan uit als een spook dat overleden is. Weet je wat ik wel van baal? Dat je voor zo'n dagje achtbanen de hele dag, nee, dat je daar zoveel geld voor moet betalen. En dat je dan ook de hele dag in de rij moet staan om een paar minuten in de achtbaan te zitten. Maar ja, die achtbanen die maken het wel altijd weer helemaal goed. Heerlijk wie dat al die kerkens zich in de deepjes storten. Zodig in de Baron, neven Bonnie Sinclair. Die vond dat maar een misselijkmakende attractie. Die vond de Python veel leuker. Daar zit tenminste een kurkentrekker in. Ik ben ook al een keer met school naar de Efteling geweest. Maar er wordt niks aan. Want deze juf ging mij. Dat is toch echt zo een van de oude stempel. Die loopt je hele dag te commanderen. Die is zo bezeten van het vak dat ze zelfs corrigerend ondergoed draagt. Hij zou haar moeder meegenomen en die wordt net 80 geworden. Ja, ziet ze, volgend jaar dan weer ik 75. Want ik ga haar achteruit. Het leukste van een dagje Efteling is natuurlijk het carnavalfestival. Super schoon dat die poppen er al jaren aan het dansen zijn. Maar het schoonste blijft natuurlijk dat melodietje. Ta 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 ta. Nou, ik ben ook een keer met een paar jongens en nog met 3 jongens en nog 2 meiden bij mij in de klas een paar dagen weg geweest. Nou, wij meiden kochten één kaartje. Die jongens, die keken ons raar aan. Kwam de conducteur de coupé binnenlopen. Wij rennen naar de wc. Deur op slot, naast dicht, adem in. Klopt de conducteur op de deur. En wij schuiven het kaartje onder de deur door. Even later komen we weer lachend de coupé binnen. Maar toen dat we terugkwamen, ja, die jongens die haaien onze tactiek door. Dus die kochten een kaartje. Maar wij haaien natuurlijk weer iets anders verzonnen. Dus wij kochten helemaal geen kaartje. Komt je conducteur. Die jongens die vluchten naar de wc. Naast dicht, adem in, deur op slot. Maar ja, in plaats van de conducteur kloppen wij nu op de deur van de wc. En die jongens, die schuiven het kaartje onder de deur door. Nou, les met de storm. Code rood en er ging echt geen trein meer. Het wordt zelfs zo erg dat het kampioenschap tegen de wind in fietsen wordt afgeblazen. Maar ja, voor mij is het nog niet code rood, maar code rood-geel-groen. Ik stond hier nu al 11 minuten te wachten en er komt maar geen trein. Ik denk dat ik me maar omdraai en me volop op de vasteloventje ga storten. Want, lief mensen, Den Haag, Amsterdam
en de Efteling zijn heel leuk als dat ik op tienertour ga. Maar ja, ik heb geen zin om voor een dag naar de zee de hele dag op het station te staan. Dus ik denk dat we ons maar beter allemaal kunnen omkeren om in een bonte trein in ons eigen Limburg vastelovend te gaan vieren. Vastelovend samen. Iedereen, noemen met op de tienertour, nostalgie voor veel mensen, zeker voor mij. En het was gewoon om met te maken, wie ze naar de Efteling, naar het Stedelijk Museum en het landje afreizes. Ik hoop dat we nog een paar keer op mogen stappen, dat ze ons nog een paar keer metnemen. Dan kunnen we nog genieten van de treinen door Nederland. Een applaus voor Irene van der Kruis. Dan gaan we de bühne vrijmaken voor het volgende optreden. Buitenmars voor Irene.